is de haan van ome Daan? Waar is de haan gebleven? Laat ons die haan toch zoeken gaan. Zonder haan kunnen wij niet leven. Wanneer het warm mag wezen, wat ik veronderstel, dan zit hij bij de buren en pleegt hij overspel. Waar is de haan van ome Daan? Je krijgt gewoonweg kippenvel. Ome Daan had een haan en 7 kippen. Het was een hobby en hij hield ze voor plezier. Op een dag wist de haan hem te ontglippen. In zijn eentje ging die vrolijk aan de zwier. De kippen riepen nijdig, pak, pak, pak. Die zit vast bij de buren in het hok. Waar is de haan van ome Daan? Waar is de haan gebleven? Laat ons die haan toch zoeken gaan. Zonder haan kunnen wij niet leven. Wanneer het warm mag wezen, wat ik veronderstel, dan zit hij bij de buren en pleegt hij overspel. Waar is de haan van ome Daan? Je krijgt gewoonweg kippenvel. Ome Daan dacht, kom aan, na 7 dagen. 7 kippen zonder haan is wel wat raar. En hij kocht zonder naar de prijs te vragen voor zijn kippetjes een heel nieuw exemplaar. Die tokte vrolijk met een kippenlach. Kom binnen vriend, hier kun je aan de slag. Wanneer het warm mag wezen, wat ik veronderstel, dan zit hij bij de buren en pleegt hij overspel. Waar is de haan van ome Daan? Je krijgt gewoonweg kippenvel. Je krijgt gewoonweg kippenvel. Je krijgt gewoonweg kippenvel.